De bewoners van de Nieuwe Havenweg in Burg-Sluis willen dat de gemeente Schouwen-Duiveland zich hard maakt voor een nieuwe weg over de dijk bij de jachthaven. Volgens de bewoners is het aan hun beneden de dijk gelegen Nieuwe Havenweg veel drukker sinds de N57 is gerenoveerd. Het verkeer wordt nu via andere routes naar Sluis geleid. Daardoor nemen toeristen maar ook vrachtwagenchauffeurs vanaf de Steursweg vaker de Nieuwe Havenweg. Tellingen van Rijkswaterstaat bevestigen dat. Een nieuwe, voor vrachtverkeer geschikte weg over de dijk, lost de problemen van de bewoners op. In 2014, verzwaart Rijkswaterstaat, deze zeewering. Voor de gemeente een mooie kans om voor een nieuwe weg te pleiten, vinden de inwoners.